op de Borgerij werd nou het voetbalveld van Sportclub de Jouders. Je kan gewoon wel even welkomen. Je maar willen toch ik de beste burgemeester in de toekomst staan? Graag erover bezig. Want je hoort met het vooral gaan hoe dit braai speert. 12. Sjerp de Jong en Niels Koster uit Ditmarsum met Kopke voor de Sjees. Tot de nummer 13 André van der Staal en Anneke van der Staal. Het echtpaar uit Wiewert met Ise voor de Sjees. Het is hier een comité wat de boerenbruiloft dus in stand houdt, mee in stand houdt. Ruud en Sita Hoekstra. Keurig volgens de voorschriften ook uitgedost. Ik kan u